De koning was in Zeeland vandaag. Hij kwam niet voor de bolus of de babbelaars, maar voor de drugs tussen de bananen. En verder in het nieuws vandaag. Haaien en roggen genieten van de Oosterschelde. En gaat deze kerk tegen de vlakte? Goedenavond. Koning Willem-Alexander was vandaag in de haven van Vlissingen-Oost. Samen met demissionair staatssecretaris Aukje de Vries, die over de douane gaat. Ze kwamen bij de douane op werkbezoek omdat de haven de laatste tijd volop in het nieuws is vanwege drugsvangsten. Dit jaar alleen al is er voor ruim 700 miljoen euro aan drugs onderschept. Voor dit jaar staat de teller op 5500 kilo cocaïne die is gevonden in de haven van Vlissingen. Onderweg naar de Vlissingse haven werd nog eens 4000 kilo onderschept. Dat is ruim 2 keer zoveel als het hele vorige jaar. Als dat in geld wordt omgerekend, dan vertegenwoordigt die 9500 kilo ruim 700 miljoen euro. Daarnaast worden er steeds vaker uithalers opgepakt. Zij halen de drugs uit hun containers op het terrein. Inmiddels hebben de Zeeuwse havens een eigen zeehavenpolitie die 25 agenten telt. De politie heeft al laten weten dat dat verdubbeld moet worden om de problemen in de haven aan te kunnen pakken. In de haven van Vlissingen-Oost is verslaggever Mark van Leijden. Mark, jij was er ook de hele tijd bij vanmiddag. Wat kregen de staatssecretaris en de koning eigenlijk te horen? Nou, ze hebben gesprekken gevoerd met zowel ondernemers als ook de douaniers. Dat gebeurde achter gesloten deuren, maar dat was om een beetje inzicht te krijgen wat de invloed kan zijn van de ondermijnende criminaliteit die er plaatsvindt in de haven. Zoals ook hier in de haven van Vlissingen. Ja, we hebben ook nog even gekeken wat daar voor opsporingsmethodes bij horen. En naast mij staat staatssecretaris Aukje de Vries. Hoe was het voor de koning om daarbij deel van uit te kunnen maken? Nou, ik denk dat hij het vooral ook interessant vond om te zien hoe wij hier als douane ook de activiteiten doen om de drugscriminaliteit te bestrijden. Maar ook samenwerking met andere partijen, bijvoorbeeld de ondernemers. Ik denk dat het heel belangrijk is dat we daar het gesprek goed mee aangaan. Om te kijken hoe we de logistieke processen voor hun zo weinig mogelijk kunnen verstoren. Maar tegelijkertijd wel zoveel mogelijk van de drugs eruit halen. Hoe groot is het probleem op dit moment? Nou, ik denk dat het probleem groot is. We zien toch ook in alle media de gevolgen van wat de drugscriminaliteit voor gevolgen heeft in het land. We zien dat er in woonwijken gewoon granaten voor deuren worden neergelegd. Dat er drugslabs gevonden worden op het platteland. We zien dat er hele jonge uithalers vaak zijn die ingezet worden om de drugs uit de containers te halen. Ja, en als ze dan 1 keer in die greep van die criminelen zijn, komen ze er eigenlijk ook niet weer uit. Dus ik denk dat het ontwrichtend voor de maatschappij is en dat we daar echt fors op moeten inzetten om dat tegen te gaan. Kijken naar de Zeeuwse havens. Die hebben sinds juli een politieteam, een zeehavenpolitieteam. 25 man. De districtchef heeft al gelijk gezegd bij de introductie daarvan van eigenlijk heb ik meer mensen nodig. Heeft u een positieve boodschap wat dat betreft? Nou, ik denk dat iedereen wel meer mensen zou willen hebben. Ik denk dat we dan ook meer zouden kunnen doen nog dan dat we nu al doen. Maar ik denk dat het een goed begin is om te kijken hoe we in die samenwerking met de zeehavenpolitie, maar ook met het Openbaar Ministerie en met de bedrijven hier in Vlissingen, om te kijken hoe we dit gewoon goed kunnen gaan doen. Daar zetten we innovatieve methoden voor in om dat voor elkaar te krijgen, om die drugs ertussenuit te halen. Maar we hebben zeker ook heel veel informatieuitwisseling met de verschillende partijen nodig. En ik denk dat de zeehavenpolitie daar een belangrijke rol in vervult. Daar werken we natuurlijk in andere havens ook al mee samen. Maar ik denk dat het ook zeker belangrijk is om in een haven als Vlissingen daar ook fors op in te zetten. Is het geen utopie dat drugsmokkel uit de haven gaat verdwijnen? Nou ja, wij moeten er alles aan doen om die drugsmokkel te voorkomen. Want het heeft echt hele grote gevolgen in Nederland. Het ondermijnt ook de rechtsstaat. We hebben natuurlijk ook moorden gezien, maar we hebben ook vergismoorden gezien. En ik denk die grote gevolgen, daar moeten we echt alles op inzetten om tegen te gaan. Dat doen we door samenwerking. Samenwerking met België bijvoorbeeld ook. Maar ook we gaan ook richting het Midden- en Zuid-Amerika. Om daar te zorgen dat we ook zoveel mogelijk informatie krijgen. Zodat we het hier zo goed mogelijk tussenuit halen. En het liefst hebben we natuurlijk dat zij het er daar al tussenuit halen. Na 2 dagen van palingen redden uit een sloot bij het gemaal in Schoren zijn vissers zelf een onderzoek begonnen naar het zwarte water in die sloten. Want daar zijn dus al veel vissen aan dood gegaan. Ze zetten vraagtekens bij de uitleg die het waterschap geeft. Stinkende water, niet normaal. Olie ook erop, er drijft olie op. Volgens het waterschap wordt de vissterfte veroorzaakt door de omkering van het water, waarbij de nu warmere bovenlaag zich vermengt met de koudere onderlaag die zuurstofarm is. Daardoor krijgen vissen niet voldoende zuurstof en gaan ze dood.
De palingen die zwommen boven water in die put, hè? Met hun kop boven water. Nooit zoiets gezien. 2 dagen nadat het water zwart werd, zijn de vissers nog steeds bezig met het redden van zoveel mogelijk palingen die op zoek zijn naar schoner water. Die willen die kant op. Een paling die ruikt dat. Een paling ruikt zoetwater, zoutwater. Dat hebben ze ook nodig voor de trek. En die ruiken dat daar goed water vandaan komt, die kant. Maar dat is een heel klein slootje. Daar kan die paling niet allemaal naartoe. En als het een paar dagen droog is, staat dat ook droog. Dus die paling gaat dan ook dood. Wat de oorzaak ook is van het zwarte water, de vissers zien het somber in. Alles is dood, dus het moet opnieuw beginnen. De glashal komt wel binnen, hier zo. Maar ja, die zijn zo klein. Hè? Dus ja, daar ben je gewoon klaar mee hier. Wilt u weten wat die omkering van het water precies inhoudt? Dat zou tenslotte volgens het waterschap de oorzaak zijn. Kijk dan op onze site of in onze app, want daar wordt het uitgelegd. Een buschauffeur is vanochtend gewond geraakt nadat zijn lijnbus van de weg raakte. Dat gebeurde op de A58 tussen Leeuwendorp en Arnhemuiden. De bus kwam in de berm terecht en ramde een groot verkeersbord. Na tientallen meters kwam die pas tot stilstand. De voorruit van de bus raakte daarbij zwaar beschadigd. De chauffeur is met spoed naar het ziekenhuis gebracht. Of er ook passagiers in de bus zaten, is niet bekend. Er is een kwartiermaker voorgedragen om voorbereidingen te treffen voor het opzetten van een kenniscentrum in Zeeland over het slavernijverleden. De kwartiermaker is de Zeeuwse historicus Dienke Hondius, verbonden aan de Vrije Universiteit van Amsterdam. Ze moet in kaart brengen of zo'n landelijk centrum gerealiseerd kan worden, hoe dat er dan uit moet gaan zien en of het een fysieke plek moet worden of een online platform. Het gaat weer goed met de haai en de rog in de Oosterschelde en de Noordzee, blijkt uit onderzoek van Sportvisserij Nederland. En het gaat niet alleen om volwassen dieren, ook worden er steeds vaker pups gevonden. In de vorige eeuw werd de helft van alle soorten haaien en roggen met uitsterven bedreigd. En dat had meerdere oorzaken. Ik denk dat het beest best wel kwetsbaar is. Je zou denken, een haai is robuust, stevig, sterk, gevaarlijk. Nou, niks is minder waar. Een van de oorzaken kan een grote visserijdruk zijn. Haaien en roggen planten zich langzaam voort, dus als je er veel wegvangt, en dan krijg je er ook heel snel minder. Maar de laatste decennia vindt er volgens Brevet weer een toename plaats. We hebben hengelcharters die hebben als vak, als werk dat ze sportvissers meenemen om vis te vangen. En die komen steeds meer haaien tegen. En dat doen ze hier op Neeltje Jans op de Noordzee. Maar als het weer wat slechter wordt, niet vandaag, maar als het weer wat slechter wordt, dan gaan ze ook hier op de Oosterschelde vissen. En dan vangen ze steeds meer en meer en meer haaien. Alle haaien en roggen worden door deze charters, voordat ze worden teruggezet, onderzocht, gemeten en gemerkt. En via merkterugvangst, dus hier wordt hij gemerkt, ergens anders, als hij is gaan zwemmen, wordt hij teruggevangen. Krijgen we dus een puntje op de kaart van hier was hij nu en hier zit hij nu, een paar maanden later. En dan krijgen we dus, als we maar genoeg puntjes op de kaart hebben, een migratiepatroon van dit dier. Daarnaast is Sportvisserij Nederland sinds kort gestart met een nieuw onderzoek, gericht op haaien en roggenpups. Wat we nu doen is een soort van fine-tuning van het programma. En nu merken we vooral de kleinere haartjes om te kijken van waar zitten die dan in de zomer en in de winter. En als we daar genoeg van weten, dan stopt het hele merkprogramma. Tot nu toe heeft het merkprogramma in elk geval opvallende resultaten en inzichten opgeleverd. 95% is gewoon vrouwtje. En die zijn groot, die zijn volwassen. Die gaan naar de 1,20, 1,30 zelfs. En voor deze soort is dat echt heel groot. En we komen ook kleintjes tegen, pups, pasgeboren jongen. Dus we denken dat die grote vrouwtjes de Oosterschelde op gaan om jongen ter wereld te brengen. Het is dus echt een kraamkamer en dat je ook steeds meer oude dieren ziet komen, steeds meer puppies en daarmee herstelt de populatie zich ook. Maar dat is niet alleen voor de kraamkamer hier, het is voor de hele Noordzee, want die hier rondzwemmen, zwemmen de rest van het jaar ook op de hele Noordzee, soms zelfs tot aan Spanje en Schotland. Dat de Oosterschelde als kraamkamer wordt gebruikt heeft verschillende oorzaken. Ondiep water, warmer. En waarom exact? Dat is iets wat je met onderzoek graag uit wil zoeken. Maar we weten het niet precies. Maar het lijkt erop mooi ondiep water, warm, rustig. En daar is ideale omstandigheden voor de kleine haatjes om op te groeien. Het feit dat er meer haaien en roggen voorkomen heeft volgens Molenaar ook een positief effect op het algehele ecosysteem. In principe kan je zeggen dat haaien en roggen toppredatoren zijn. En dat is het laatste steentje in het ecosysteem. Dus als het daar goed mee gaat over het algemeen met het ecosysteem ook wel redelijk. Molenaar is dan ook totaal niet bang voor een te grote populatie haaien en roggen in de Oosterschelde en de Noordzee. Ik denk dat je gewoon de natuur zijn gang moet laten gaan. Dus als er ruimte is in het ecosysteem voor meer haaien en roggen, dan moet je dat rustig laten gaan. Ja. Als het aan Brevet ligt, gaat de overheid nog een stap verder om de haai te beschermen. Wij zouden willen dat alle haaien een terugzetverplichting krijgen in Nederland. Ze hebben een hele lage commerciële waarde, dus waarom zou je ze meenemen?
Ik zou het niet doen. U hoeft trouwens niet bang te zijn als u gaat zwemmen, want die haaien en die roggen in de Oosterschelde zijn allemaal relatief kleine soorten en ongevaarlijk voor mensen. De Heilige Maria Hemelvaartskerk in Grauw is niet te missen. Het is het middelpunt van het dorp, het is groot en vanaf ver te zien. Toch wordt de kerk al jaren niet meer gebruikt en staat die nu zelfs te koop. Een nieuwe bestemming is nog steeds niet gevonden en daarom overwegen de parochie en het bisdom de kerk maar te slopen. Maar daar voelen de gemeente Hulst en veel Grauwenaren helemaal niets voor. De kerk slopen, dat vind ik eigenlijk niet kunnen op een dorp. Het is het zicht van het dorp, vind ik. Vooral de toren, als je van een eind kijkt, daar ligt Grauw. Dan zie je de toren staan en dat is het dan, hè? Voor mij dan tenminste. Willy van Passel woont al zijn hele leven in Grauw. Net als veel dorpsgenoten was hij vroeger vaak in de kerk te vinden. Wij kwamen elke week in de kerk. Dat was elke week om 10 uur de mis. En daar gingen heel veel mensen naartoe. Daarvoor had je nog een vroegmis, zoals dat dan heette. Daar was er om 7:30 nog een. Daar gingen dan de vissers naartoe. En daarna gingen ze vissen. En dan was alle twee de diensten vol. Maar dat is al vele jaren geleden, hoor. De kerk is een rijksmonument, dus zomaar slopen kan niet. Daarom vraagt de gemeente aan iedereen om nog eens goed na te denken over een nieuwe bestemming voor het gebouw. Ideeën en plannen kunnen 19 september in het gemeenschapshuis in Grauw worden besproken. Ja, wij als gemeente kunnen enkel en alleen faciliteren in dit verhaal. Maar wij hopen wel dat er tot een oplossing kunnen komen om in ieder geval die kerk te behouden. Mocht dat toch niet lukken, heeft Willy van Passel nog wel een verzoek. Ik zou wel graag hebben dat ze de toren laten staan. Dat zou ik wel mooi vinden. Dat hoort bij een dorp, vind ik, de toren. Na de regen van vanochtend kwamen er snel opklaringen en kwam er ook een windje te staan. Windkrachten 3 tot 5. De meeste plaatsen bleef het verder vandaag ook helemaal droog. Morgen is het op een enkele bui na ook droog. En na vandaag is het vooral rustig weer in de provincie, met in het weekend vooral zonnige perioden. Online vind je bij ons nu een verhaal over de Oekraïense Anastasia. Ze is gevlucht voor de oorlog en helpt nu haar landgenoten om hun plek in Zeeland te vinden. I feel happy because I remember my feel when I come at how I happy with people only come and ask about can I help you, and now when I can help people I'm happy also. Haar hele verhaal dus online in onze app en op omroepzeeland.nl. Tot zover Zeeland nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne woensdagavond.